Welkom bij deze technische handleiding over de Msi Pulse 15 b13v. Wij zijn Kelatos Informática, specialisten in technische reparaties. Wij halen je apparaat thuis op, voeren een gratis diagnose uit en sturen je een offerte voor de reparatie. Geen telefoontjes, geen verplaatsingen. We zijn gevestigd aan Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Handig, transparant en professioneel. Link in de beschrijving. Als je Msi Pulse 15 b13v rare geluiden maakt, kan het een teken zijn van een probleem met de interne componenten, zoals de ventilator of de harde schijf. Deze geluiden kunnen ontstaan door slijtage, ophoping van stof of een defect onderdeel. Als je deze problemen negeert, kan dit leiden tot ernstigere schade aan je laptop en zelfs tot gegevensverlies. Voor deze reparatie heb je een schroevendraaierset nodig, een antistatische polsband, een borsteltje of stofzuiger en een nieuwe ventilator of harde schijf, afhankelijk van wat je moet vervangen. Begin met het uitschakelen van je laptop en haal de stekker eruit. Verwijder de batterij als dat mogelijk is. Draai de schroeven aan de achterkant van de laptop los met de schroevendraaier. Zorg ervoor dat je een geschikte schroevendraaier gebruikt om beschadiging te voorkomen. Til voorzichtig het achterpaneel van de laptop op en leg het opzij. Nu heb je toegang tot de interne componenten. Luister goed naar de geluiden die de laptop maakt. Als het geluid komt van de ventilator, is dit waarschijnlijk het onderdeel dat je moet vervangen. Zoek de ventilator en controleer of er stofophoping is. Gebruik het borsteltje of de stofzuiger om voorzichtig stof te verwijderen. Als de ventilator nog steeds raar klinkt, moet je deze vervangen. Ontkoppel de ventilator door de kabel voorzichtig los te trekken. Draai de schroeven los die de ventilator op zijn plaats houden en til deze uit de behuizing. Plaats de nieuwe ventilator op dezelfde plek en bevestig deze met de schroeven. Sluit de kabel weer aan. Als je op dit punt merkt dat het te ingewikkeld wordt, onthoud dan dat wij bij Kelatos je apparaat thuis ophalen en het gerepareerd terugsturen. Zet nu het achterpaneel weer op zijn plaats en draai de schroeven weer vast. Zorg ervoor dat alles goed is bevestigd voordat je de laptop weer inschakelt. Controleer of de laptop weer normaal functioneert en of de rare geluiden verdwenen zijn. Om te voorkomen dat dit probleem in de toekomst terugkomt, is het belangrijk om je laptop regelmatig schoon te maken en te onderhouden. Zorg ervoor dat je de ventilator en andere onderdelen controleert op stofophoping en vervang defecte onderdelen tijdig. Als je het risico niet wilt nemen om je apparaat te beschadigen, bij Kelatos halen wij het op, repareren het en leveren het thuis af in heel Nederland. Link in de beschrijving.